De zinnen hier het het betiden dreigt de meeste zinnen in het waardgebied, de meeste bewolking van het zuidenwaai. En van de morgen heb ik toch nog een prachtig plaatsje maken vlak nadat de zinnen opkomen weer. En vierde juwe today, ja, de stier weer eens even wat wien. En die wien viel nog altijd een fris aan. Zeker als die wat uit het noordoostenwaai komt. Maar aan de andere kant, we gaan staan gewoon meer en meer omheen. En de natuur kan staan gewoon meer en meer uitbotten. Wel, het waar van joen en vannacht, de verwachting. Joen en vannacht, bewolking, opklaringstemperaturen 5 of 6 graden. En de wind die zult zwak of matig wezen, tijdelijk zwak of matig, komt meestal iets uit het noordoostenwaai. En die zal letter vannacht zelfs wat meer eerstelijk worden en in het watergebied alweer vrij krachtig. Dan terug naar morgen, in een betide maand is nog een vrij krachtige wind, maar via de zoedij redelijk wat zinnen, bewolking en een prima temperatuur. 1517 graden, een noffelijke dag, maar een zwakke ontmatige wind uit het eerstwaai. En die wind kan letter op het dag wat meer noordelijk worden en dat vooral in het westelijk waardgebied. We zetten terug naar het vooruitzicht. Sneeuw, snijn en manje. Sneeuw, ja, een dag met zinnen, bewolking, temperatuur 13, 14 graden. Op snijn wordt het zo'n 14, 15 graden op bevrijdingsdag. En op manje heb ik een gemiddelde temperatuur om bij de 16 graden staan. Droeg waar deze dagen. Bevrijdingsdag treft het. En wat dat onbelangrijk, ik denk dat we takkenmieke nog hegere temperaturen krijgen. Maar we moeten morgen maar weer even in het waarsje.